Mannen, drink ik afgeschat. Dan ken ik rustig het volgende nummer van de keer aankondigen. Nee, daarom. Ik vind het fijn dat ik op volgorde gaat, Mark. Want zij is 1, 2, 3 juist opgeschreven. Nee, ik moest alles andersom, maar dit gaat nog goed, moet ik zeggen. Tot nu toe gaat dat prima. We gaan nog niet kapot. Wat zeg je, meneer? Tom nog niet kapot. Tom is niet kapot. Mark en de Frank ook niet. Dat komt ganz goed. De volgende die ik hier voor ons ga brengen is de letste man. Eigenlijk gebaseerd op een nummertje van Chris Andrews uit de jaren 60. Toebak, ja. Dat zijn letterlijk de jaren toebak. Maar dat is Yesterday Man. En ja goed, de beste zaterdag van Münsterglen, die heeft dat al jaren op de computer liggen. Daar zit je ook allebei lid van. Hoeveel dank namens de penningmeester dat je er helemaal contributie betaalt. Dus wat dan weet. Zit je nog niet en dan op zich nemen de show gaan lopen. Dat geldt. Hij is sarcastisch tegen. Goed hè? Stop niet op een blijtje toch? Ja, dat weet ik. Toen geus ik een blijtje, maar het wordt een vrije interpretatie heb ik gezegd. Dus in die zin, gewoon voor de lekker met bier. Maar ja, je hebt dat gehoord met z'n tweeën. Ja, maar ik heb een keer op de computer gelachen natuurlijk. Want ja, het is steeds niet van niks te veur. Dan deze dat soort dingen. En goed, ook weer naar Huub gegangen voor een tekst. En dan komt dat weer gedaan. En in dit geval een thema rondom de politiek. Want ja, goed, veel als Limburgers menen toch dat we in Den Haag vaak aan de letste man hangen. Wat voor een zebra? Huub, ja, het hoofdprogramma niet. Huub de Stuurs. Ja, maar echt ja, ongelooflijk. Het is gestuurd, het is gewoon maf, het maakt ook allemaal niet goed. Maar goed, het gaat zich om de politiek en ja goed, het nummer gaat niet per se over de scherpe rechts aan de politiek, links en rechts heb je er een thema's over gezocht. Het origineel, ja goed, dat heeft allerlei ereplaatsen gehoord. Hier moet er nog maar eens een keer zitten evenaren, maar het begin is er. Die hebben nooit geen slotconcert gehoord. Wat zegt u meneer? Er zitten er raar van hebben tussen, dat verstoor ik niet. Zeg, die hebben nooit geen slotconcert gehoord. Ah, kijk, nog verstoor ik. Nee, dat klopt, die hebben nooit een slotconcert gehouden. Geen waal, dus grappig, stond nog 1,5 uur. Huub, zet hem maar aan, het gaat nergens meer over. Dames en heren, de letste man.